Reddingbootdag is om onze donateurs een kijkje bij ons in de keuken te laten nemen. Door middel het laten zien van films, we verkopen artikeltjes. Maar hoofdzakelijk natuurlijk waar de mensen echt voor komen, dat is het rondje meevaren. En ook op deze dag doen we ons best om nieuwe donateurs te werven. Vandaar de slogan donateur meevaren, meevaren, donateur worden. En hoe gaat het vandaag? Het gaat hartstikke lekker vandaag. Het weer is goed, de mensen zijn vrolijk. We hebben al door de 30 nieuwe donateurs. Maar het is gewoon gezellig druk en echt nog steeds al op heden een geslaagde dag. Voldoende belangstelling dus? Heel veel belangstelling. Ook de brandweer van Breskes is hier. Die hebben autovrakken geknipt. Veramo, takelbedrijf is hier om demonstraties te geven. We hebben een reddingvlag opengetrokken. Het is gewoon een gezellige boel en natuurlijk waar het echt om gaat, constant rondjes gevaren bij mensen. De toertjes duren ongeveer een half uur. Mensen hebben allemaal netjes een reddingvestje aan, kunnen vragen stellen aan onze opstappers. Oké, dank u wel en nog veel succes. Ja, dankjewel.